Welkom, dames en heren. Het is de vierde lezing voor de mensen, de OPHIUCHUS en Sagittariën. Voor december 14 tot en met december 20. Now, positive alignment of energy. Wat zien wij hier en wat is gespeeld? We hebben heel veel positive informatie dat komt op voor jullie. Now, beschermen is de naam van de spelletje in this year. This year is wanneer jullie beginnen 2020, oké? This is the year that you begin 2020. Nou, we gaan even kijken wat gebeurt voor de mensen vanaf 14 tot en met 16. Je bent OPHIUCHUS, oké? Dus voor de mensen dat is geboren 14 december, je hebt in this year issues met corporation institution en het heeft mee te maken met jaloezie. De waarheid komt out of some sort of an issue. En de mensen gaan de waarheid zien. En ik zie een corporation institution gaat liefde aan sommige van jullie offert. Vanwege dat ze gaat even achterkomen. Some sort of a false speling. Dat iemand have intercept of access je informatie. En ik zie dat de waarheid komt even boven water. Dus daar is some sort of a probleem. En een corporation institution gaat even de persoon vinden die heeft je informatie geaccess. En het is niet voor iedereen, maar voor sommigen van jullie. Heel veel van jullie gaat even realiseren dat op de workfloor of vrienden was zeer jaloers over jou. En je wordt succesvol over deze mensen, omdat je realiseert dat er was heel veel jaloezie over de workfloor, over via je vriendengroep en dat soort situatie. Maar this is the year dat je gaat jezelf leren om te beschermen en je wordt succesvol over issues en problemen. Dus het heeft mee te maken met overheid, institution, werken, gelegenheid en dat soort situatie. Maar de zon, succes is de naam van de game van jullie in this year. Jullie hebben 2, 5 en 7. Gebruik deze nummer als is je ongelukkig nummer. Gebruik ze niet, maar beschermt jezelf. Voor de mensen die is geboren 15 december, yay! Nou, mensen die is geboren 15 december, so jullie zijn echt bijzonder. Ik moet best wel zeggen. Echt bijzonder mens. En ik denk dat this year is een goed year voor jullie. Beoordelen over some sort of a deceptive spelletje dat was creëerd. Mensen nou komen achter some sort of a horrible deceptive jaloezie, haat. Dat was tegen jou en ik zie je wordt succesvol hierover gekomen. Je wordt victorious en succesvol op de workfloor. Ik zie promotie voor sommige van jullie, nieuwe zaken voor sommige van jullie. Je zaken gaat goed runnen. Mensen realiseer hoe goed je bent met je werken. Een corporation institution gaat je steunen. En open up een nieuw door voor jou. En ze gaat even achterkomen mensen dat zat je te teken spelen. Oké? Beoordelen is hier. En de tof beoordelen. Goede nieuws komt. Echt positieve opmerkingen over jou. En ik zie een nieuwe start komen voor jou. En een nieuwe kans krijg je best wel. Sommige van jullie misschien zwanger raak of worden zwanger geraakt. Nieuwe liefde is hier. Sommige van jullie kunnen kind bevallen in this year. Dus dat is best wel goed. Gefaciliteerd hiervan. Ik ben blij voor jullie. En echt, ik ken één persoon 15 december. En deze persoon is so it says... have such a goede hart. Gewoon echt diep, echt een goede persoon. En gefaciliteerd nogmaals voor je verjaardag. Als jullie hebben beoordelen 1, 2 en 3. Beoordelen 1, 2 en 3 en 20. Is een goed jaar voor zaken doen. Huis te kopen.
zaken doen, nieuwe werken, promotie gefaciliteerd. Als we bekijken de mensen die is geboren 16 december. Ik zie een nieuwe stad tussen u en je moeder of u en een oude dame. Ken een familielid of niet. Je krijgt some sort of a bericht van deze persoon en het is zoiets als een excuses wordt ongeboden aan jou voor some sort of a deceptive spelletje dat is creëer of was creëer. Mensen komen achter de waarheid over een situatie en mensen is nou van op de hoogte some sort of a oneerlijk spelletje dat was creëer. Success is yours, victory and success is yours. Je kan dat zien. En het heeft mee te maken met die materialistic stability. En voor de mensen dat zit je teken te spelen, ze wordt gepakt voor wat ze hebben gedaan. Mensen is van op de hoogte de horrible deceptive spelletje dat was creëerd. Nou, this year is a positive year voor jullie. Good news, academy, awards, positive opmerking over jou. And this is so karakter, positive alignment of energy. En hier zie je een resolutie met een familielid dat gaat even een bericht aan je sturen. Maar het is best wel positief. Het is een bericht waar ja, jammer dat je kan de persoon niet zien. Of jammer dat de persoon kan niet bij jou zijn. Dat soort of ding. Maar een positief bericht komt in. Dus jullie hebben 3, 6 en nog een keer 3, 12 en 14. Some sort of a deceptive spelletje wordt bijgezien met wie hier was aan het oneerlijk spelletje te doen. En dat komt even boven water. Gaat even verder. Voor de laatste mensen, OPHIUCHUS, als je bent geboren 17 december. Je bent de laatste mensen van de zodiac sign van de OPHIUCHUS, de zodiac teken van de OPHIUCHUS. En je hebt mee te maken met de duivel. Maar je wordt succesvol overkomen. 2 mensen op de workfloor dat hebben teken gespeeld, een kreef en een leeuw. En mens is nou van op de hoogte over een kreef en een leeuw dat heb je teken gespeeld. Je krijgt een nieuwe stad, maar hun niet. Vanwege door wat ze hebben gedaan. Some sort of een oneerlijk spel tegen u en je familieleden. En nou, ik zie dat ze hebben achtergekomen. De situatie is niet helemaal round. Vanwege door dat daar zijn meerdere dingen dat moeten onderzoeken. Maar een eind komt naar deze mensen. Dat hebben je teken gespeeld. De energie van de dove is dat op de eind. U en je familie. There is some sort of a nieuwe stad dat gaat komen voor je family. It is positive alignment of energy, positive emotion. Dus maak hier geen zorgen. It is a krachtige year voor jullie. Dus je hebt mee te maken met some sort of a negative invloed dat je family ingevloten. En ze hebben het nou gezien en achtergekomen wat de horrible oneerlijk spelletje en je wordt goed afgekomen, oké? We gaan even kijken aan de boodschatten mensen. Boodschatten is van 18 december tot en met 20 december. Jullie zijn boodschatten mensen. Dus voor jullie boodschatten mensen dat is geboren 18 december. Je hebt mee te maken met een nieuwe cycle. Some sort of issue is nog niet over. Maar some sort of a positive bericht komt in, oké? Het is niet yay, maar het is positief dat we hebben zit de issue te onderzoeken, dus we hebben tijd nodig. Dat soort of a situatie. Maar there was some sort of a outside influence that affect jullie family. Een cycle wordt gehoven. Ze komen achter dat een kreefvrouw een einde komt voor deze kreefvrouw, omdat ze komen achter dat de kreefvrouw heeft geld genomen dat was niet voor haar. Deze vrouw is een vis, kreef, een schorpionetje,
40 jaar en ouder. Een zeer deceptieve vrouw. Deze vrouw en haar familie heeft geld genomen. Dat was niet bedoeld voor haar. En de waarheid is nou boven water gekomen. En onderzoek is hier nou geplaatst. En mens is nou aan het onderzoeken over deze vrouw om te doen. Dus ik zie some sort of a orbe spelletje dat was creëerd voor jullie is niet helemaal over. En je hebt mee te maken met familielid voor sommige van jullie. En dat soort van situatie is niet helemaal over. Maar het gaat best wel uitkomen dat deze kreef, vis of kreefvrouw 50 jaar ouder. Dus is een familielid en het heeft mee te maken met familiegeld. Heeft geld genomen dat was niet van haar. En mensen is nou van op de hoogte wat is gespeeld. En dat worden oplossen in dit jaar. Dus vanaf daar gaat even verder. Mensen die is geboren 19 december. Een eind komt voor een vis, kreef of scorpionnetje vrouw. Oké? Is it the dood transition? Als is je moeder, een vis, kreef of scorpion vrouw, ze krijgt een nieuwe start. Het kan ook de dood zijn, omdat de cross en de dood zet dat misschien je moeder, dat is een vis, kreef of scorpion kunnen overgaan, transform in this year. Heel veel mensen zeggen dat je mag niet over dood praten, maar dames en heren, meestal als je familielid gaat over en die is van pure uit, die geeft door mensen zoiets als ons, dat verwacht dat ze gaat over, maar ze gaat je heel veel geld achterlaten. En echt een eind is hier voor een vis, kreef of scorpion man. Nou, gaat hij dood? Nee, maar als je bent getrouwd met deze man, een scheiding of zo, some sort of a transition voor deze man komt. Maar voor de vrouw, het kan dat is je moeder en ze gaat dood, maar ze gaat je laten heel veel geld. Positive emotional komt some sort of a transition voor een man. Deze man is een vis, kreef of scorpionnetje. En mens komt achter dat deze man heeft some sort of a situatie gedaan. En ik zie some sort of a transition komt voor deze man. Dus wees voorzichtig en wees op je hoede tegen deze man. Het cycle is nog niet over, omdat ze zit deze man en onderzoekt te tegen deze man. Is het je man? Is het een vriend? Wie is deze man? Dus dat is de vraag. Dus verwacht some sort of a new story te komen op voor jullie. En je komt uit of some sort of a moeilijkheid dat je hebt mee te maken. Misschien met de moeder dat was ziek en je was altijd. Je maakt je zorgen. Deze persoon gaat over. Dus vanaf daar. Maar als je hebt mee te maken met een vis, kreef of scorpionnetje man. 40 jaar en ouder. Ze komen achter de leugens en deceptiveness van deze man. En wat ze heeft allemaal gedaan. Transition. Kom op voor deze man. Voor jullie. Dus de dood is 13. Dat is fair. En 1, een nieuwe start. Een nieuwe start komt voor jullie mensen en het is positief. We gaan even kijken, de mensen is geboren 20 december. Some sort of geheim komt uit over een scorpionnetje vrouw. Nou, het hoeft niet een scorpionnetje vrouw, het is een vis, kreef of scorpionnetje. Ze gaat even achterkomen dat deze vrouw heeft probeert some sort of informatie bij te komen. En ik zie dat je krijgt een bericht dat een vis, kreef of scorpionnetje vrouw hebben wat bericht genomen dat was voor jou. En ik zie dat ze gaat even kijken wie is degene dat zit je bericht en je briefje allemaal om te pakken. En ze gaat even realiseren dat het heeft mee te maken met een vis, kreef of scorpiontje. En ik zie dat ze gaat zijn contract en deze persoon wordt opgepakt voor diefstal. Oké, dus vandaar, ze gaat even realiseren dat deze vrouw is 40 jaar en ouder, wordt opgepakt voor diefstal.
voor wat is gebeurd. Ze gaat even realiseren dat deze vrouw heeft some sort of a falsheid gecreëerd en heeft je brik genomen. Oké? Vandaar. Dan we kijken some sort of a geheim komt uit over, misschien is je man of je vader, dat is een vis, kreef of scorpionnetje, ook iemand 40 jaar en ouder. Deze man heeft geld genomen, dat was niet van ze. En deze man heeft heel veel gespeeld, zeg maar zo, met een soort of een diefstal. En de mens is nou van op de hoogte gekomen en heeft gerealiseerd wat deze man heeft gedaan. En uit deze man heeft some soort van criminal situatie gedaan. En ik zie de waarheid komt uit over deze man. Dus het heeft mee te maken met heel veel geld. En ik zie dat sommige van jullie worden zeer emotioneel over een issue. Omdat ze hebben achtergekomen dat deze man heeft some sort of geld genomen. Dat was niet van ze. En hoe deze man heeft access, heel veel informatie. Dat was niet zijn. En ik zie dat deze man komt in een zeer grote problemen. En dat is best wel goed. De man is gewoon een criminal. Mijn excuses, maar je kan het best wel zien. Je kan niet geld nemen wat is niet van jou. En vanaf daar. Dus dames en heren, het wordt een goede jaar voor jullie. Beschermen is de naam van de spelletje. Bescherm jezelf en voor de rest. Namaste, tot volgende keer.